Fort, Maïsa. Wat brengt u hier in Dokkum? Wij zijn met de camper, staan we op een camperplaats, hoe heet die plaats? Nijenwier of zo? Oosternijkerk. Oosternijkerk, oké. Dan staan we met de camper een paar dagen. We zagen de warmte aankomen, we dachten we gaan een beetje naar de Wadden toe. Daar is het om uit te houden. Nou, dat hebben we goed gedaan. Gaan jullie ieder jaar naar Friesland op vakantie of is dat gewoon willekeurig? Nee hoor, dan kiezen wij dan zitten we in Salland en dan in Limburg. Dus Ja, dus dat verschilt wel een beetje. Is Friesland dan wel misschien een speciale herinnering ook om die Elfstedentocht? jawel, ja. En want die Elfstedentocht die gaat natuurlijk langs meer steden. Waarom is Dokkum u dan zo bijgebleven? Nou, het was 's avonds in donker en dat was heel slecht ijs. En ja, dat was toch link. En met Bart Liem werden ze al van het ijs gehaald. En, Dus daarom vindt u het toch mooi om nog even met de fietstocht langs Dokkum te gaan, want dan komen die herinneringen ook weer naar boven. ja, ook oude herinneringen van 85 en 86, toen zijn we hier geweest.